Hey. Wait. Here. Hey, how are you? I'm good. How are you? Good. Come, take a seat. We weten het nooit. En die ene jongen, je dacht, oh, die komt wel, maar die was met zijn vrienden bezig. Ja, als die komen, komt hij ook wel. En je met je Ook bij school kan je niet tekenen, maar tekenen alles is goed. Maar we willen gewoon niet proberen. met z'n Over de lente van je land. Ja? Die Han heeft ook een mooie boom geschilderd. Wat is denk ik, ga proberen. Wat? welke kleuren. Wat is de lente in jouw land? Kijk, ik zal het je Maar laten wel is zien. niet een week, groen week. This is my first time, just trying to put my own effort. Ja. Toet, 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 toet. Oké, om te beginnen moet je proberen om hetzelfde cijfertje te hebben. Laat maar eens zien. Laat ik jullie laten zien. Kijk eens. Kijk, zie je? En nu zijn jullie aan het woord. Nee, eerst zijn hun aan het beurt. Do people ever ask you about the Ja. Yeah. De Vrolijkheid organiseert kunstprojecten op het asielzoekerscentrum. Dus met de bewoners, met kunstenaars, met vrijwilligers maken we verschillende kunstprojecten. En dat kan disciplines zijn van theater, beeldende kunst, tot muziek, tot schilderen, fashion, van alles. De Vrolijkheid investeert met kunst in de ontwikkeling en empowerment van de bewoners hier op het AZC. We werken hier met kinderen, tieners, jongeren en ouders. Het gaat over een situatie waarin de bewoners hier niet altijd even vrolijk zijn. Ze zitten hier niet voor niks. En kunst en samen creëren kan wel degelijk vrolijkheid brengen. Want ik denk dat het voor iedereen belangrijk is om je uit te drukken en te leren uitdrukken. Meer dan alleen in taal, ook in andere vormen van expressie of kunst. Dat is voor iedereen belangrijk. Dus ook voor de kinderen die hier zitten. En door dat samen te doen, brengt het nog meer. Het maakt je dag een beetje mooier en de wereld een beetje mooier. Tweedehands damesspits voor een nieuwe Kerlaman hier. De vielen trokken mij voor als een zieke oude paard. Wacht op doodstraf. Een rolstoel met 2 wielen. Een beeldje dat voor berggangers niet afschrikt. Goedkope remmen stoppen de weg. De helft licht is geel. De andere helft is wit. En lege fietsentassen met daarin een fles water dat zo oud, alles in herfst. Vermoeide voeten en overhemden met een lage decoratie, een uitdrukkig gesloten borst, haren die vliegen met de bomen, insecten vliegen in mijn linkeroog. Als iemand gaat schrijven, je moet eerst goed luisteren. En dan goed kijken, goed denken en dan schrijven. Ik ben Rezan Habash, 42 jaar. Ik ben geboren in Alipostad. Ik gestudeerd business management in Alipo Universiteit. Ik heb nooit gewerkt met deze. Ik gewerkt alleen met film en fotograaf. Ik begon te fotograaf in 1997. Ik gewerkt drama, decoration, lighting,
producer, klein producer, niet groot. En de assistant, eerste assistant cameraman. En dan assistant sound. We zeggen misschien in Engels Arabisch de boomman. Ja, hetzelfde. Ja. En dan heb ik gewerkt in kleding ook. Heb ik gewerkt ook als laatste een assistant director. En wat was jouw gevoel in deze industrie? Prachtig gevoel. Ik heb nooit moe met die werk. Ik gewerkt misschien ik werk 20 uren. 2 dagen, 3 dagen, 1 week zonder slapen, geen probleem. Omdat die zitten in mijn hart, ook mijn hoofd, mijn ziel. Ja, maar ander werk, ik kan niet werken meer dan 8 uur. Omdat ik vind het niet mijn. Ik werk omdat ik heb nodig geld. Maar die werk, nee. Ik werk omdat die mijn droom. Mijn dream. Ja, echt. En dan oorlog begint, 2011, 2012, 11. Oorlog begint, alles weg. Klaar. Werk met alles. Met toekomst, mensen, met dromen. Ja, we proberen een heel divers team van vrijwilligers en kunstenaars te hebben. En daar hopen we ook bewonersvrijwilligers iedere keer weer in te kunnen betrekken. Deze vrijwilligers spreken talen die wij niet kunnen. Ze kennen de weg op het AZC. Zij kennen mensen die wij misschien nog niet kennen. Zij weten de culturele aspecten, hoe je misschien mensen benadert of welke feestdagen belangrijk zijn die wij over het hoofd zien. Gewoon heel waardevol in het team. 2022, ik begon met eerste werk, theater. Omdat ik gewerkt theater ook. Theater met dans, met zingen samen. Eerst te ervaren deze en dan Vrolijkheid zegt er mag werken met ons vrijwilligers. Ik zeg ja, oké, ik heb tijd. Ik zit elke tijd in mijn kamer. Ik leer Nederlands daar op laptop en ik moet praten met mensen. Oké, goed, yes, we gaan doen. Het begint met vrolijkheid eerst. Ze hebben vaak ook een voorbeeldfunctie wel echt, hè? Dat de deelnemer zich kan spiegelen aan verschillende mensen. En dat iemand, een medebewoner, zegt dat het een leuke workshop wordt, of dat fotografie interessant is, of dat een dansproject interessant kan zijn. Ja, dat helpt wel mee als bewoners daar ook enthousiast over zijn. En voor de bewoner zelf is het een manier om onderdeel van de community te zijn en mee te doen met het creatieve. Als ze niet mee kunnen doen met de workshops bijvoorbeeld, want de Vrolijkheid werkt met verschillende groepen tot 23 jaar. Ja. Maar het is natuurlijk zonde als er creatieve geesten hier rondlopen of die willen graag iets doen nu en die is 45 jaar of... Dat is natuurlijk jammer dat daar we geen workshops voor aanbieden, maar die proberen we dan in een andere rol toch te betrekken. Dus, nou ja, of als vrijwilliger of op een andere manier. Reza. Albarak. Mokhtar. Vaak, we starten met de kunstenaar. Die doet een voorstel van een idee of we vormen samen een idee met de kunstenaar. Dan wordt er een team vrijwilligers bij gezet, maar we hebben eigenlijk voor de vaste dagen een vast team met vrijwilligers. Wij of het team gaan de deuren langs. Dat is echt een wekelijks iets wat we doen. De deuren langs gaan, aankloppen, persoonlijk contact maken, de poster laten zien.
Eventueel met een bewoner erbij die kan vertalen of met de telefoon erbij om te vertalen als taal een obstakel is. Mensen uitnodigen om gewoon even te komen kijken. En dan kan, als het goed is, de workshop van start. En voor ons komen er nog wel een hoop administratieve zaken bij die we moeten regelen, maar dat is niet belangrijk om te vertellen. Zou je zeggen dat de workshops altijd volgens plan verlopen? Nooit. Nooit, nee. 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 Nee, nou ja, nooit is te veel gezegd. Vaak. Maar Ja. het is ook niet het doel dat je precies dat uitvoert wat je hebt voorgenomen. Hè? Wat je voorneemt, dat is een middel. Een middel om samen te zijn, om kinderen of jongeren ook contact met elkaar te laten hebben, een fijne sfeer te laten ervaren. En of die tekening nou wel of niet lukt, dat is dan misschien bijzaak. Zeg, er is voor de kinderen eigenlijk heel veel. Ja. En ja, ook een groep met jongeren is dat minder. Dus Ja. dat, Ja, de kinderen die komen van school en die hebben ook meer dat automatisme zelf al te komen. En het is ook, die zijn gewoon thuis, dus die hou je dan op en dat is meestal geen probleem. Over het algemeen, hè. Heel mooi. Wat is je naam? Wihan. Nihal. Wihan, maar geen met ne. Alleen met we. We. Wegon. Wihan. Wihan. Oké, probeer mijn naam te zeggen. Auguste. Gekust. Oh, ja, geen H, alleen maar A. Wat ik achternaam als je denkt. Die zei G. Jouw achternaam. Die zei G. Tisa G. Oh, dat doet je wel goed. Omdat andere mensen zeggen die zei. Die zei. Maar jij zegt het wel beter. Oké, dat is goed dan. What would you say are the things that maybe don't go so well that you're willing to talk about? Ja, kijk, jongeren komen hier. Vrolijkheid, zijn werk, vrolijkheid, werk. Je moet iets doen van die jongen. Omdat zij hebben een slechte situatie. Zij zitten zonder iets, zonder werk, zonder geld. Wij moeten iets doen van die mensen, of die jongen. Muziek, schilderij, of lachen, of praten met mensen, of theater maken. Ja, wij moeten niet ik, maar vrolijkheid. Elke tijd we moeten iets doen van die jongen. Omdat je moet gebruiken jouw imagination. Ik denk voor de tieners ten eerste al de leeftijdsfase. Dat het moeilijker is om tieners te motiveren. Gewoon door de leeftijd. Maar daarnaast merken we gewoon bij de tieners en de jongeren, je moet echt connectie maken. Je moet praatjes, interesse tonen. Je moet heel veel tijd stoppen in verbindingen maken. En dat ze op basis van daar eens een keer mee komen kijken en ontdekken dat het toch echt wel leuk is. En vaker gaan komen, maar dat persoonlijk contact is heel belangrijk. Want het vertrouwen wat wij moeten winnen om deelnemers mee te laten doen en zich een onderdeel te laten voelen van die community, dat kost investering. Dus een praatje, een bakje thee en nog een keer aankloppen, nog een keer vragen. Maar zij weten heel goed, wat bij kinderen nog veel minder meespeelt, het maakt kinderen niet, maar de jongeren of de tieners weten echt al heel goed dat ik kom hier, maar ik ga ook weer gewoon naar huis, naar mijn gezin. Dus dan is het toch moeilijk om dat vertrouwen niet te breken. Dus je moet wel ook eerlijk zijn daarin. Want je investeert en je wil graag dat iemand meedoet, maar het is vervolgens wel voor mij alleen maar leuk en ik ga weer naar huis. Je moet ze alsmaar achter de broek zitten. En
ja, dat is niet makkelijk. Ze kan niet werken. Alleen zitten, eten, drinken, roken. Misschien. Ja, je kan niet iets doen zonder deze andere werk zonder staat 5 jaar. Je kan niet iets doen. Ja, in het AZC, dat is al geen pretje. Dus de jongeren van jouw leeftijd zitten met z'n 3, 4 in 1 kamer. Ja, soms hebben ze heel andere ritmes bijvoorbeeld. Dus de een die slaapt overdag, de andere slaapt 's nachts. Dus alleen al dat moet vreselijk vermoeiend zijn. En ja, dan ben je al, heb je het al moeilijk met jezelf. En dan ook nog met een paar wildvreemden op zo'n kamer zitten. Dat valt niet mee. En ja, waar jij bent geweest, daar is het nog een stukje erger. Alle mensen zouden eens moeten komen kijken. Want vaak wordt door de politiek geroepen van het moet simpeler. Ja, de mensen die zeggen dat ze geen vluchtelingen willen, die staan ook niet open om te gaan kijken. Hè? Dat zijn maar heel weinig mensen die dan zeggen van oké, maar simpeler, het moet juist minder simpel, vind ik. Het is al echt heel basic alles. Ja. Habibi. Actually, I call it. It's in Dutch. The yellow. It's called hill, yeah. And I call the place the hill. The hill. Yeah. Some people ask me where do you live. The Dutch people I live in the hill, because it's really a hill here. Yeah. Very difficult. Always people when they come to see my room and they see they say that's room for kids or for children. But that's true because actually I'm still in 2012. So myself is still in 2012 when I was kid. So yeah, because I lost my childhood, but I'm still feel I'm child, like to have this staff. And yeah. So you haven't been in school since 2011? Yeah, what's that 15 years ago. What's that like? Yeah, it's very difficult. It's still for now it's difficult, like when you see the kid they going to school to learn something, or it's school not only to learn, or maybe you can make friends, you can find it because it's nice, the life it's nice in the school. Yeah, especially with your friends and but I lost this actually from long time ago. So my name is Ammar, I'm from Syria. I'm 24 years old and I come to the Netherlands in January 2024, and I'm writer, small writer. I write on my website about my experience, about my life, about the refugees' life, and yes, I live here in this beautiful city, Middelburg. Yes, and I live here in the Studio 58. It's for refugees place, camp. Most difficult things here that's, in this container there's 4 persons, 2 in the front, 2 in the back. The container, it's in the front container, so it's not, there's no real privacy. Yeah, because you're looking into the other one. Yes, and inside, even inside, if you want to do something, another party can hear you, or that should be temporary camp, but it's not actually. It's just called temporary camp. It's like there's people who live here 3 years, and I have been here 15 months, and I will live 1 year more. So that's not temporary. 3 years, not temporary. I arrived in February 2024 here, so it was like, that's my room. It was 1 person here and 1 person here, and you have a closet here and closet here, and 1 pillow and a blanket, 1 more blanket, because it's cold in the winter. Yeah, we share our dreams, our pain, our future, everything in this room. Yeah, tuna bucket I call it. A tuna bucket? Yeah. A tuna can? Yeah. Yeah. But life's life.
Oh, we have here the social corner. I'm gonna take the key for you if you wanna, Sure, because yeah. it's amazing place here. Here is one podium. Ah, Melissa. So the voices go like, oh. The echo. I hear her noise. Melissa. Yes. Can you open the social corner? Yeah. Okay. Okay. So yeah, welcome. Nice. So here, the social corner. we make like painting and activities. We have games here in this closet. Like we have a lot of things. We have guitar, piano, and this room was only white actually, but we work on this room with the refugees and the people who live here. And yeah, everyone who draw what he like to draw here. So that I made this one. Yeah, I saw on the website. Yeah. I saw on your website that you were drawing this. And I make this flower and this shape. That's nice that you know. Yeah, it look good. You did the sheep. Yeah. Nice. I made that's a small boat for friends here. Until now, there's people who live in this world and they don't give big respect for the refugees. They think like the refugees come like for beautiful life or to get money from the government or something, but that's not true. We like, for me, I left because of the war, because I don't want to fight, I don't want to be killed or kill people, and I choose. That's not my choice to be refugee in this country, but yes, I don't have identity in my country, or I don't have human right. When I was 14, before I leave, I have two choices. The first, to go fight. The ISIS, they was trying to take me, they take my friends already, and I lost my friend in 2017. Because they was telling him that you can come to fight, defend for your country, to learn how to use the gun, but he killed. After 1 year he killed, and he's only 16. The reason was to defend for your country, but that was not true. So that's why it's difficult to say I'm from Syria actually. Yeah, sometimes I wish that I didn't born in that country, but you cannot change anything now. Yeah. When I come to here, actually I was like crying every day. Sometimes I sleep in the hall. There's the restaurant. Sometimes I sleep outside. There's no oxygen when I come to here, and life is very difficult. No friends. Imagine that you are from like 2011 or 2012 moving from city to city, from country to country, and I know that's the last destination for me here. And yeah, you come alone, you have no one. So it was difficult. Like sometimes people ask me, do you want to go back to Syria? Do you want to see your family? Actually, it's good. It's difficult to tell him that I don't miss my family anymore, because yeah, everyone have feeling, and I lost my feeling. Like yes, it's not short time. It's 9 years or 10 years when I left Syria, or you can say from 2012, because in 2012 my family destroyed already, like everyone in city, and yeah, everyone have feeling, but I lost the feeling of missing family, or yeah. You feel like people maybe don't understand what that's like. Yes, because yeah, no, sometimes have no feeling of how do you live, or what did you meet in your life, what did you face. Yes. Het is niet altijd makkelijk als wij denken dat iets heel leuk is voor de jongeren vooral, of de tieners, wat we al zeiden, is dat niet altijd makkelijk om iemand te bereiken die zelf depressief is bijvoorbeeld. En dat kunnen wij niet veranderen. Wij kunnen niet therapeutisch zoveel tijd met iemand doorbrengen bijvoorbeeld.
Soms is het de afstand te groot. Je kan niet iedereen bereiken met zo'n rugzak of zoveel ballast mee. Dat gaat niet altijd. Nee. Nee. Dat klopt. En dan heb je een hele gave, leuke workshop met een enthousiast team klaarstaan. En dan moet je heel hard werken om toch bewoners erbij te betrekken. Niet altijd, maar het komt zeker voor. En dat is wel moeilijk aan het werk. Maar dat betekent gewoon heel veel investeren in persoonlijk contact. Dat onderhouden en onderhouden en onderhouden. Ja. Die gemiste energie in gedicht, muziek, activiteit, vrijwilligers, koken. Ja. Hier 80-100% is vrijwilligers. Ja. Je gebruikt met kunst. Omdat ik kan niet die slechte energie gebruiken alleen mijn kamer. Ik ben kapot. Of ziek maken. Ik zal worden ziek. Ik moet gaan naar andere mensen. Een nieuwe traditie, een nieuwe ervaring, nieuwe projecten, nieuwe muziek maken, nieuwe gedichten maken. Deze slechte energie gaat weg. Ook deze geeft mij hoop. Vaak op het nieuws of op straat niet zo'n positief beeld van wordt gegeven of waar de vervelende dingen van worden benoemd. Maar het zijn natuurlijk mensen met een eigen verhaal. En met kunst kun je dat laten zien zonder dat je het hele verhaal hoeft te doorspitten, wat ze natuurlijk al heel vaak moeten doen in een interview met de IND of met wat dan. Ja. En ze kunnen dat verhaal ook met kunst laten zien op een mooie manier en daarmee geven we een ander beeld aan de mens achter het woord asielzoeker of AZC-bewoner. Ja. Dat is fijn. Look. As you can see, that's my table. This is your office. Yeah, my office. I use it for everything. I just put my laptop here, my drink, and start writing because it's more quiet than inside. Sometimes I remember things, or when I wake up, I have the dreams about the past, and I just open my laptop and start writing until I feel okay. I feel good. Actually, I would like to study journalist, but first I would like to make a book about my life, all about the refugees' life in the future. Sometimes, like when someone who read an article and I got email or Instagram message like, "Oh, Ammar, I read your article and I'm sorry to hear that," and some words, you know. And yeah, I feel like, oh, that's my point. Yes. And yeah, like sometimes people tell me, "Ammar, we are excited to buy your book," or we are waiting for your book. So yeah, I feel like, okay, I'm gonna do it soon. Yeah. I'm also excited to buy your book. Thank you. Dus de achtergronden zijn heel erg verschillend, maar bijna iedereen heeft behoefte aan echt contact en een manier om je te uiten. Dat heeft bijna iedereen, dus daar richten we ons ook op. Ja. Ja. So I started building walls. We don't talk about tomorrow. You can promise that you'll stay. Ain't nobody cares till you're on the deathbed. Can't go back now. Too much been said, too much going on. I'm still the same old kid with some double C shirts. I see right through you, and everything ain't what it seems. I'm breathing in intoxicating fumes. There's a lot of trauma where you reside. The bitches be some funny dupes. I'm looking for that real smack.
right. I'm Wesley. Tracy, stage name. Yeah. Okay. What would you like to know about my introduction, though? Yeah, I like art, music. I love music. Yeah, I love music. I like writing. Yeah. Damn. When did you start with music? High school, I was probably like 16. Like, I grew up in, a very creative household. My dad was a musician. So yeah, I kind of, when I wanted to do music when I started writing, because I felt like I needed a more appropriate way to express the way I feel, You told me your dad is an artist, like he's a musician? He was, yeah, he was. He passed away, but yeah, he was a musician. He did everything. He was like, I don't know, he was like me but 2.0. Like, he loved art, he taught me how to paint, he loved playing the piano, guitar. He tried teaching me a couple times, but I never really had the patience, Yeah, it only stuck after I lost him. But then, yeah, that's where it started. It's a feeling you can't really explain. I mean, with me, music has always been, like I said, a way to express myself, so it's always been therapeutic. I can't put it off. Yeah, like if I got something on my mind, if I got some rhythm going on, like something I'm thinking about, maybe something I want to sample, it's probably gonna bother me the whole day. So yeah, at this point, my brain is kind of wired, like I'm kind of dependent on this. I don't know if that makes sense, but it's kind of who I am right now. So if I lose that, I lose a part of me. So it's like, it's keeping me grounded. So you helped build the room? Yeah, actually, I'd say I kind of, like, I was the first person, like, to actually, make it an actual recording studio, because in Vlissingen there was this huge, like, space with a piano. So I figured, like, if they had that there, maybe I could, build something here. There was, like, some stuff here that was already here, but half of it wasn't working. So that's when the ladies came in and, like, they saw what I was doing and they thought, no, we could, like, do more, because they had a lot of experience with it too. So yeah. When you say they, the ladies? The ladies, Frode, like. The Vrolijkheid. Yeah, Frode. The ladies, I like yeah. that. Yeah, well, yeah. It's mostly ladies, so I call them the ladies. Shout out to the ladies. Yeah, they've been really supportive. Well, personally, I don't know about other people, but yeah, personally for me, it's what you make it, Do you like volunteering? Yeah, hell yeah. I've been thinking about going into social work. Really? Yeah. I mean, I love the time that, I spend with them, actually, yeah, also meeting people, or at least meeting folks that share, similar interests, Yeah, like, I dig that. Yeah, I dig, like, at every moment I spend with, I don't know, whatever that's related to that, I enjoyed it. I genuinely did, so I'd continue if I could, because it's something you want to do and you're driven to do. So, it's with love, and you can't beat that. Good point, yeah. Jongeren zeggen niet zo snel dat iets cool is. Als de jongen die populair is zegt dat het cool is, dan gaat het wel cool zijn. Maar een vreemde mevrouw met een lollige flyer, dat is niet... Ja, ik zie nou die DJ-workshop. We hebben nou 3 enthousiaste deelnemers, dus als ze er 1 keer zijn, dan lukt het meestal wel. Maar je moet alsmaar, je moet ze appen, je moet langs de deuren. Ja. Dus ja, we hebben nog niet echt een
echt een magische pil gevonden hoe we dat nou het beste doen. Nice. Okay, it's an 129, but we can now go a bit stronger because Rosie doesn't have any other songs, and I can give you other songs to comply with 129. We can also change the interval here, so see, we'll be like. I'll play around a little bit with this one. Go. Coming in. If you bring down my bass further. Yeah, perfect, go further. And now bring in your song. All day, all night, all day. Bring up your bass. Viva la fiesta, viva la noche, viva los DJs. Nice. I couldn't believe what I was living, so I called my friend John and I said to him, En verano, todos locos. What the? Oh my god. Yeah, I got this when I had my last workshop a week ago. The Vrolijkheid and some amazing pencil men, pencil figures. Yeah. I've been wearing it most days since I got it. I was asked if I would like to give courses to young refugees in the local AZC here in Middelburg. So that's what I've been doing for the past 2 months now. Between 13 and 18, they say they really struggle finding something that could be interesting to people, so the DJing was a new course they just wanted to offer for once. I can sense a little bit how they look at me a bit differently as they would as when me and Marion would go to the door together and like actively approach the teenagers and ask them, hey, would you like to come? We're doing this workshop. Als jouw vrienden zeggen, oh ja, ik weet, dat is een goed feest. Ja. Oké. Dat is een goed feest. Maar als iemand die je niet kent, met een leuke flyer daar staat en het zou heel goed voor je zijn om toch wel te komen. Ja, dat is een beetje moeilijker. I think everyone was a bit shy in the beginning, regardless that I'm maybe younger, but I think I could quite easily already overcome this boundary to just let them try their thing and not have necessarily this teacher-student relationship, but much more us doing it together and them feeling on a line with me, that we're sitting there together looking at the screen rather than me also sitting opposite from them. It was like us working together on the same thing. I learned a great deal for myself, where in the beginning I was like, oh, do I really want to commit now in the last weeks of university to still do this extra thing? But I'm super happy that I did in the end, because it gave me, on the one hand, this rewarding feeling, so I'll just keep it in good mind. But also, throughout my university time, I've been engaging more with arts, have understood that arts can be a great mean to like get somewhere, and I think that resembles the values of the Vrolijkheid a lot, of exactly overcoming these boundaries of communication, and me not being able to talk to one of my DJ workshop participants
because we had to always write on Google Translate. It didn't matter because we were using arts as the tool to communicate. I had the expectation that they would believe I might be not qualified enough or something because I only did it as a hobby. And I think that was quite clear from the beginning. We were like, they've never done something like this. I'm just bringing my equipment and I'm trying if it works with their technical setup. And we tried out, and then the first time one person came and I was like, okay, I guess it's a success. They told me sometimes no one comes, but maybe they also told that because to give me a good feeling or something. But then the second time 2 people came, and then my expectations grew and I already got to know the people, and I individually could connect with them and gain the trust to say, okay, you're going to come next week again? Yeah, I'll come next week again. Which then gave me the expectation that we're both going to be there and continue working on it, and it in most cases worked out. Yeah. It felt super cool to see how exactly other people like me just get the passion from doing it, because you can very quickly already teach someone to do something that makes a big difference because it sounds very different, and then immediately you see a reaction in the person's face which shows that they are engaging with it, either if they're surprised or they're embarrassed or they really enjoyed what they just did. So it was very a rewarding feeling for me to see other people enjoy what I have been enjoying. En ik geloof ook dat de projecten die we afronden, dus de kunst die de kinderen of de jongeren maken, dat dat vrolijkheid brengt. En dat we ze dat ook kunnen leren. Dat wat zij maken, dat ze daar trots op zijn en dat dat ook weer voor andere mensen vrolijkheid brengt. Yeah. Okay. And now, look, Turk. Here, backpack. Zoom. Oh, zoom. Oh, boy. طرف ورینی کاس پیش میری پاس می دیگه از مای نفر بگی یا تو میگیره my camera. نفر فهمی یاد گرفتی یا نه؟ آفرین. Oh, het is wel grappig, want al pratend schieten wij wel steeds meer dingen te binnen. Ja. Zo, want met fotografie bijvoorbeeld, Karen doet ook hele mooie dingen met fotografie. En Ja. heeft ook exposities zo Ja. in de kunstgalerij hier in Middelburg wel eigenlijk zou je gehouden. bij Karin ook Ja. moeten gaan filmen. Dat, Ja. Want dat is echt, Echt ja, leuk. zij is er al heel lang en ze is, ze doet workshops bij de kinderen en bij die bij jongeren, bij jongeren. alle leeftijdsgroepen. Dus dat, ja. No, your eyes is not beautiful. You like it with your eyes closed? Yeah. Yeah, hello. Mooi. Ja. Ja? Ja. Oké. Ik weet nog een leuk straatje. Dan kunnen we daar nog even foto's. En dan kunnen we even een ijsje eten. Ik trakteer op een ijsje. Ijscream. Ja? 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 Let's go. Wie betalen? Ja, Ja, ik betaal. Nee, ik betaal. Magnum wit, 1. Jij wilt deze? Magnum nieuw karamel. 1 karamel, Magnum. En dat laat ook zien dat we... het is geen therapeutisch werk wat we doen, maar we brengen wel de vrolijkheid in de dag. Klopt. Ja. Ah. Wie had er nog meer softijs? Ja, een kleintje, maar wie had er nog meer? Jij had ook softijs, hè? Nee. Nee? Oh. Nou, wie had er nog meer softijs? Ja? Als het goed is heb je dan 10 dingen bij in totaal.
Ik denk, het contact met de mensen is het belangrijkste. De verhalen van de mensen, want zij brengen mij hele nieuwe inzichten. En ik ben elke keer weer verrast wat er allemaal op mijn pad komt. Maar wat ik ook wel belangrijk vind, is dat wij binnen een constructie van de vrolijkheid, die toch zich landelijk wel bewezen heeft als een stichting die volhoudt, dat wij hier gewoon met z'n tweeën ons eigen toko draaien en de bewoners hier kennen en de behoeften hier kennen. Ja. En dat wij op onze manier hier, dit met ons team, met alle vrijwilligers, wat binnenkomt, wat weer uitgaat en wisselingen die we telkens hebben gehad. De bewoners die altijd wisselen. Ik vind het toch ook wel gewoon heel leuk dat wij dan zeggen, ja, wij doen dit gewoon. Ja, nou, wij runnen hier onze toko, toch? Ja. Zo, alles verandert, maar de vrolijkheid blijft. Ja, dat voelt een beetje zo. Van wij blijven staan, niet altijd alles gaat goed. Maar daar leren we weer van. En we gaan weer door. En we gaan voor de dingen die wel goed gaan. En voor de mensen die wel hierdoor geïnspireerd raken. En de mensen waarbij je verandering ziet. Ja, dat is heel mooi om te zien. Ik dacht, ik ga dat hier opstarten en dan gaat alles lopen en dan gaat het vanzelf en dan ga ik weer weg. Maar dat gaat niet vanzelf. Dus ik ben nog steeds hier. Ja, ik denk het wel. Ja. Ik ben heel trots op ons als de vrolijkheid, maar ook elke keer zo trots op elk klein project of klein werk of klein resultaat wat behalen met iemand. Dat iemand zelf ook trots kan zijn op zichzelf. Ja. Dus trots is wel een mooi woord voor hier, wat we doen. Ja. It's never over, bro. Does not care. Does not care about the end of your class. It's like, okay, I said no. She wants to sing again. Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimselere de bakmadım aklımdan geçer. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Sana nereden rastladım, oldum dermeden, kendimi sana sakladım. Senden daha güzel, kimseleri de takmadım. Ölsem değişmem, kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Fantastic. Thank you very much. Right? You're welcome. I'll see you next week. Yeah. Cool. Ciao. Very good. Yeah, see you. Bye. See you next week. Bye. Yeah. Very nice.